Bonjour! Een tijdje terug heb ik van een kijker van YouTube kanaal een vraag gekregen of we wat tips en tricks konden delen over emigreren naar Frankrijk. Ik heb er een tijdje over nagedacht. Het was ook al een tijdje geleden, natuurlijk alweer 3 jaar geleden. Maar ik dacht, ja, waarom niet? Verbouwen. Nou, als je dan eenmaal bent aangekomen in Frankrijk en je gaat verbouwen. Als je zelf gaat verbouwen, moet je natuurlijk weten waar je de spullen gaat kopen. Dat is in Frankrijk toch wel weer iets anders dan in Nederland. Bijvoorbeeld als je in de bouwmarkt komt in Utrecht, vind je, de Gamma komt in Utrecht, vind je hetzelfde assortiment als de Gamma in Leeuwarden, bij wijze van spreken. In Frankrijk heb je dus verschillende bouwmarkten. Maar ook binnen de bouwmarkten, binnen dezelfde keten, hebben ze ook verschillende assortimenten. Dus je hebt bijvoorbeeld bouwmarkten, de Bricomarché, Leroy Merlin, Brico Dépôt. Dat zijn op zich goede bouwmarkten, maar daarbinnen vind je bij de ene Bricomarché vooral veel assortiment op het gebied van bijvoorbeeld loodgieters dingetjes. En bij een ander vooral een uitgebreid assortiment op elektro dingen. Dus het is goed om daar van tevoren eens even goed rond te rijden wat er allemaal te vinden is en waar je het beste je spullen kan kopen. Ook natuurlijk om weer te kijken van waar de prijzen het meest aantrekkelijk zijn. Wat ons opvalt hier is dat als je naar een klein zelfstandig ondernemer gaat, wat we eigenlijk graag zouden willen, dan zijn ze toch een beetje afwachtend. Ze willen precies weten waarvoor je dingen nodig hebt. Nou ja, dan kom je weer niet goed uit je woorden. Of dan, je moet als bewijs van spreken gaan verdedigen waarom je iets bij hun wil kopen. Dat is een beetje vreemd. Dus ik denk dat de kleine zelfstandigen hier in Frankrijk vooral het willen houden bij hun eigen vertrouwde klantenkring. En dat het dus echt moeilijk is om met zulke soort ondernemers, met kleine zelfstandigen, een relatie op te bouwen als je ze niet ergens anders van kent al. Nou ja, als je net geëmigreerd bent, dan is dat best moeilijk. Dus vandaar dat wij toch maar vooral inkopen bij inderdaad de Bricomarché. Leroy Merlin is echt een hele goede, goedkoop hebben ze hout, dus balk en dat soort dingen. Die gewoon een mooie prijs, OSB-plaat. En nou, dan heb je nog Point P. Dat is meer een, zou je kunnen vergelijken met de bouwmaat in Nederland. Dus voor zelfstandigen en bedrijven. Meer gespecialiseerde bouwmaterialen. Maar daar kan je als particulier ook gewoon terecht. En die mensen die willen je ook graag goed adviseren. Daar krijg je echt goed advies. Nog een dingetje. Als je off-grid wil in Frankrijk, dan zul je de zonnepanelen en de omvormers toch in Nederland moeten halen. Want die kan je in Frankrijk dus niet los krijgen. Die krijg je gewoon niet mee van bedrijven die dingen verkopen. Dat heeft ook weer te maken met het EDF. De EDF controleert als het ware, hebben wij het idee, de installateurs. Dus als een installateur jou bijvoorbeeld zonnepanelen zou gaan kopen, dan is hij niet meer gecertificeerd om elektro aan te leggen bij bedrijven en woonhuizen. Dus je krijgt het gewoon niet mee. Sander heeft er ook een tijd met een bedrijf over gepraat. En dat bedrijf noemde het EDF, niet EDF, maar het IDF. Idiot de France, zeiden ze. Nou ja, ik weet niet of ik dit zomaar mag zeggen hier, want maar ja, dan denk je van nou even zonnepanelen kopen. Je woont in Frankrijk, dus je wil het in Frankrijk je geld ook besteden. Maar dan moet je toch weer naar Nederland om daar zonnepanelen te halen en omvormers en dat soort dingen. Dus als je naar Frankrijk gaat en je wil off-grid gelijk, neem dan gelijk je zonnepanelen en de omvormers mee of je hele installatie, net wat je van plan bent om te doen.